Goeiedag kijkers en luisteraars van Culturo TV. U ziet hem in beeld zitten, Big Siki Bix. En de afgelopen dagen zijn er wat geruchten, uitspraken gedaan door street media, door Big zelf. En vandaag zijn we hier om het fijne te horen van die Tory. Oké, goeiedag, welkom in het programma. Ja, goeiedag kijkers van Culturo TV. Bix groet. Bix van NDP groet. Ja. Klopt het wat we de afgelopen dagen in de media hebben gehoord? Maar wat heeft in de media gehoord? Er is zoveel gezegd. Nou, in ieder geval street media is heel kritisch tegenover de NDP. Daarnaast hebben ze ook gezegd van er is één persoon in de groep die een bepaalde persoon binnen de partij heeft gebracht. En daarnaast is het ook zo dat ik van voor Freud met ino demorin street media van waka. Oh nee, kijk, als je werkt, kijk waar je werkt, worden ook fouten gemaakt, zie je? Maar als je in een groep bent, ben je in een groep. Ja toch? Maar als je niet langer door eender kan gaan, ja toch? Moet je ook kijken toch naar je voordelen en wat zijn de nadelen. Ja toch? En ik heb besloten om de groep te verlaten na lange tijd. We waren samen, het waren goede tijden. Ja toch? Positief. Ik kan me niet indenken dat er iets negatiefs is gebeurd binnen de street media. Het is altijd positief, ik heb eruit geleerd. Ik heb veel uit zijn boeg gehaald. Ervaring opbouwen. Is dat weer? Tijdens propagandatijd vooral. Die ervaring die ik heb gehad, kwam dat we in een groep waren en dat voorzitter Bouters ons bijeen heeft gebracht. En ze waren goede tijden binnen de street media, dus ik heb niets eigenlijk te zeggen dan. Kijk, om bepaalde redenen verlaat ik de groep. We kijken vooruit wat we allemaal gaan bereiken. Ja toch? Hun zijn weliswaar nog een groep. Ze moeten kijken wat ze kunnen bereiken toch? En ze moeten vooral succes boeken. Ja toch? Dat gaat mij goed doen. Ja toch? En ik ga ook bezig zijn met mezelf. Mijn eigen dingen doen. En ik weet dat het beste voor me ligt. Oké, maar wat heeft precies gemaakt dat je eruit bent gestapt? Misschien dat we verschillen van ideetjes. Ik denk meer in een andere richting. Hun zijn het tegenovergestelde. Dus vandaar ik nu denk dat we verschillen van ideetjes. Dus dan ga ik mijn eigen weg, hun gaan hun eigen weg. Hebben de kritische noten gemaakt dat je eruit bent gestapt? Dus hun zijn kritisch geweest van, als ik AJ Manga mag citeren van, er wordt niet naar de jongeren gekeken, de mensen die zo hard hebben gewerkt. Kijk, je gaat altijd iets opbouwen toch, voordat je uitspraken gaat doen. Ja toch? Kritisch mag je zijn. Ja toch? Dat zeg ik. Maar je gaat altijd iets voorhouden om dat ding op te bouwen, om te zeggen wat je wilt zeggen. Ja toch? Negatief of positief. Oké. Maar geef je hem gelijk? Wat zei u? Geef je hem gelijk? Wie is hem? AJ? Wie? AJ Mangal. Wat? AJ of wel? Ik heb het niet gevolgd. Wat heeft hij gezegd? Nou, hij heeft gezegd dat hij vindt dat er sierpaarden zijn en werkpaarden. Daarop komt het neer. En hun hebben keihard gewerkt. De jongeren die hij heeft meegetrokken tijdens de verkiezingen, die merken niks van dat de regering nu de regering is. Dus ja, dat soort dingen. En hij wordt erop aangesproken. Als hij het ziet als kritisch zijn en de uitspraken die hij heeft gedaan, dan is het voor zijn verantwoording toch? Iedereen heeft zijn mening en zijn denkwijze about zaken. Maar als hij uitspraken heeft gedaan, iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen uitspraken toch? Ik kan niet verantwoordelijk gesteld worden voor de uitspraken van Ajay, snap je? Nee, dat bedoel ik ook niet. Maar zit er een kern van waarheid in? Is die man zijn inziens, is niet mijn inziens. Ja toch? En ik kan niet zeggen wat waar is en wat niet waar is. Want hij praat over de scholen en zo. En jongeren. Wat moeten de jongeren? Nee, de jongeren die toen de tijd propaganda hebben gemaakt, zich in hebben gezet. En ja, die worden dus dan niet, er wordt niet naar ze omgekeken, laat me het maar zo zeggen.
Dat zijn mijn woorden. Dat zei uw woorden. Ik weet niet in hoeverre er niet naar zo wordt omgekeken. Maar als je propaganda voert, hè, je gaat propaganda voeren. Ga je propaganda voeren in een richting dat een bepaald beleid, een bepaald ideologie wint, toch? En bij deze hebben we propaganda gevoerd voor de NDP. Ja, toch? En dat is het beleid wat we willen zien, toch? Dus je voert propaganda om eigenlijk je mensen te zetten die denken, de mensen zetten waarna je denkt dat hun je werk voor je gaan doen en ze gaan het beter regelen voor Suriname, zodat we stabiel kunnen zijn, dat jongeren misschien een bepaalde status kunnen hebben in het land, dat er, hoe moet ik het zeggen, er worden werkgelegenheden gecreëerd, zie je, en dat is dat eigenlijk je nastreeft. Als je iemand daar zet, een regering, dat ze voor je gaan werken. Maar niet dat ze je werk gaan geven. Oké. Maar Baita die zegt ook van ja, bepaalde werkzaamheden die niet werden gedaan zijn opgepakt. Zoals Kringding, Gotro, Kringzeestraat. En wat blijkt dat er helemaal mensen van verschillende districten die opdrachten hebben gekregen. Hoe sta je daar tegenover? Hij heeft je contract gezien. Dat zeg ik toch, ik kan niet iets zeggen dat ik niet heb gezien. Nee, oké. Dat andere mensen van districten werkzaamheden. Dus ik moet gewoon iets nemen van, bijvoorbeeld stel je voor, jij vertelt mij iets, ik pak het op en dan kom ik het ook vertellen. Waarmee ben ik bezig? Heb ik feedback gedaan? Heb ik gekeken, heb ik die contracten gezien? Jij kan me gewoon iets voorhouden. Nee, ik heb dat niet gezegd. Het feit is wel dat hij die opdracht niet heeft gekregen, terwijl een groepje met dat werk zijn begonnen op Flora en volgens mij Van Dijk. Men kan je soms in een bepaalde lane sturen of in een bepaalde straat waar je niet moet zijn. Snap je? Men kan je gewoon iets toedienen dat, hey, check dit hoor, dit is het. Jij denkt zelf ook niet na voor jezelf, je pakt hem op, je zegt heel wat, onderdag, zonder enig bewijs, dan heb je een groot probleem. Ja, dat is het bewijs. Wanneer je bijvoorbeeld, dit drama kiezen, maar mij nog kiezen. Toch? Dat mij bel je nou, dat is maar zo wat denk je dat drama kiezen? Amantaki, maar soort bewijs heb je. Pak contract, hè? Je zegt, neem je nog je mama taki. Dan ben je zomaar iets komen zeggen wat eigenlijk niet op waarheid berust. Dan ga je jezelf voor schut zetten, ja. Oké, maar dan het wel een soort heavy uitspraak doe afgelopen dagen in de, vooral Cheryl heeft het, dat heb ik daar gelezen. Die hebben geschreven van, boy, AJ heeft aangegeven van, Prevo heeft tegen hem gezegd van als hij nog meer kritische uitlatingen doet, dan gaat hij zijn baan verliezen. Komt die stijl van de NDP zo over op jou? Is niet waar. Prevo heeft hem niet gebeld. Ja, oké, maar ik bedoel van... Ik heb Adjai gebeld. Oh, en? Zie je wanneer ze gewoon dingen opnemen en dingen zeggen? Ik heb Adjai gebeld. En ik heb Adjai gevraagd, vind je het billig dat je nu bepaalde uitspraken gaat doen? En hij was ontoerekeningsvatbaar. En we zeiden, maar kijk nou, if a regering, ik doe wat aan you. Toch? Want je hebt maar je zijn city. Dat is een regering en doe wat aan you. Toch? Hoe zei de Marokko zo? Stel je voor de Marokko, dan heb ik hem gezegd, stel je voor de Marokko ligt van via Piro Kangai. Die ben ik ook toe kritisch. Ja toch? Dat de man puur je ban naar je anu. Suma of je gezegd naar de zaak. Ja, want er worden woorden gebruikt van ik laat me niet melkkorven. Nee, maar het is geen probleem. Ik heb hem gebeld, heb ik hem een paar voorbeelden gegeven. Het is overgekomen. Dat hebben ze wanneer men je verhaal wil verkopen, kan men het verkopen hoe ze willen. Ja toch? Maar de ware toedracht gaat men nooit horen alvorens de persoon het niet heeft gezegd. Toch? Ik heb Adjai gebeld. Ja toch? En ik heb hem die vragen gesteld. Ja toch? En heb ik hem dan gezegd dat als Prevo mij even zou om hem te bellen. Ja toch? Dus dat kwam hij nu kon hij zeggen, en hij heeft het niet gezegd. Hij heeft het niet gezegd. Dat Prevo
make man bel. No. Prefer naman make me bel. Me bel adjay. Dat as aan zou ook doen naar een bom. Ook doen. Naar een bom. Ook is van chantage politiek. Dan, maar ze waren allemaal ontoerekening in Zwartbaard. Op dat moment. En emoties spelen een rol. Isabi toch? Maar altijd zet ik mijn verstand boven emoties. Omdat die emotie koor je toch? Annelie, ik koor je. Ja toch? Misschien door ongeduldheid. Ja toch? Ook koor je. Want dan je laat je emoties van je spreken. En dan ga je gewezen uitspraken maken. Dan ga je alles frommelen. Maar wanneer de waarheid wordt gesproken, dan ga je zien dat het eigenlijk niet hoefde. Ja toch? Dus dat is gebeurd. Prefer heeft niemand gebeld. Ik heb Adjai gebeld. En nog gevraagd. Ja toch? Dus niemand die van zelfs brood van hem gaat afpakken. Ja, dus het hoeft niet zo geformuleerd te worden. En ook niet gemuilkorf. Helemaal niet, dat is de NDP niet toch. Ben ik gemuilkorf? Ik heb een vrije mening toch. En dat doe ik gewoon. Ik weet dat ik een vrije mening heb, een vrije mind. En ik mag ook een beetje voor mezelf denken. Jij komt niet te veel van me denken, je mag mijn verstand lui. Ja toch? Dat is wat gebeurt. En dan ga ik jouw taal spreken. En ik spreek niemands taal. Oké, duidelijk. Ja, het is toch vervelend, want street media is echt zo in de picture gekomen. Bij de Wang, echt een sterke groep. En nu is Dodo, no you. Nu zijn er weer andere mensen erbij gekomen. Ik bedoel van, ja. Ik heb niets met street media, met iedereen goed. Ja, als men niet goed met mij wil zijn, dan ligt het aan de mensen. Maar ik heb met niemand ruzie. Ik zeg, ik bel Baita elke dag. Ik ga met Adjai ook spreken, als hij wil. Ja toch, zo bel ik de mensen. We zijn op goede houtjes. Daarom ben ik ook gewoon gekomen en netjes. Vooral dat die samenleving weet dat ik niet meer binnen de street media ben. En dat ik afstand doe van de groep. En daarvoor hoeft er niets met mij te gebeuren toch. Moet er iets gebeuren met mij? Nee toch? Ik mag afstand doen. Dus ik ben verplicht goed in een groep te blijven? Nee toch? Als je constant wordt je dan snitch, dan gekke dingen. Kleine gekke dingen. Ik vind het maar kinderachtig. En ik heb geen tijd voor zulke dingen. Maar van wat kan een Tori voor Benny schreef? Benny, dat zei ik zo toch. Ze de man Holland sap, Sumacha, Benny Coin Street Media. Ja, in NDP. Heb ik gezegd nee. Ik heb Benny niet gebracht naar NDP. Benny Miranda heeft zich opgedragen bij de NDP. Snap je me? Hij zit in de NDP, hij is bij de NDP. Wanneer Benny Miranda vindt dat hij genoeg propaganda heeft gevoerd voor NDP en hij vindt dat hij moet gaan, dan gaat hij zijn gang weer toch. Ja toch? Maar Tori na tak Yucharengo. Mitarengo pe. Iedereen is vrij om te gaan in Suriname waar je wilt. Snap je niet? Wat is dat? Het is geen democratie meer. Het is een communistisch land, zeggen we. Men bepaalt waar je moet gaan. Dat heb ik gezegd, toch? Dit houdt nooit meer op. Men wil voor jou bepalen hoe je je leven moet leiden. Ja, en dat kan niet. Omdat iedereen is geboren voor zichzelf. En je moet je leven leiden voor jezelf. Waar je vrede met jezelf hebt. Zit je goed? En nu zit ik goed. Ik heb vrede met mezelf, toch? Waarom zou ik met mensen bemoeien die eigenlijk mijn broeder kring constant? Nee toch, dat is het niet leuk voor mij toch? Snap je niet? Als een plek niet leuk voor je is, wat doe je daar? Wat doe je daar? Je hebt moeite gemaakt, eerste keer, weer bij elkaar gekomen, tweede keer. Het is steeds onprettig. Dan wat doe je daar? Heb je, wat is het? Olifanten uit, no? Wat doe je daar? Je hoort daar niet thuis. Ze willen met je zijn, misschien voor een bepaald doel. Ja toch? Maar ze willen indirect ook niet met je zijn. Dan moet je het gaan begrijpen, anders gaat je lichaam je pijn doen. Oké, duidelijk. Dan iemand je actuele Tori over Riciano vs Melissa Santoki van je Tori. Die twee daar bekeken dat. Is dat weer toch? Ja, yes. dat echt jullie bekeken dat boy die zijn familie mooi samen. Hey, alles wordt uitgespeeld op Facebook, zomaar. En je kan ook niet weten als het de waarheid is. Daarom ga ik niet erin opgaan. Ik ga niet in opgaan. Nee, je weet niet als het de waarheid is of als het een fake account is. Zie je? Je moet blijven denken. Isabi, hij gaat krijgen waarop hij recht heeft. Er is toch een testament. No way out.
Iedereen krijgt waarop ze recht hebben. Maar dat zou je vinden van de uitspraak van Melissa Santoki Takatak Mopikuno. Je hoort niet bij die dame daar. Hoor. Die dame daar ze is even niet bij. Ze moet even weer terug op aarde. Plus die door aarde, pak een boot richting Guyana. Hoor? Notaan jij voor Seru trouwens. Jij bent niet de president, Santoki. Hij was Santoki op zichzelf. Ja toch? Daarom moest je kijken wanneer Santoki ergens geen president. Wanneer hij uitstapt, loopt ze altijd voorop. Net als, die actie, dat is mijn niet keer. Waar is het protocol? Wat voor waar is het protocol? Wie heeft jou gezegd dat jij protocol bent? Toen je man is aangelopen, heb je gezien hoe iedereen in beweging kwam. Toch? Direct is iedereen in beweging gekomen. Maar zij dat steeg naar haar hoofd. Beter komt ze in de rust. Oké, nee, duidelijk. Wij blijven de ontwikkelingen natuurlijk volgen, want altijd toe op mijn takkie nangai. Oké, nu is het niet meer Bix van Street Media, no, Siki Bix. Bix van de NDP. Bix, NDP, Bix. Er is niets aan de hand. Vroeger waren we los. Ik heb me weer ontkoppeld, ik ben weer los. Als men me wil interviewen, komen ze me interviewen. Als men vindt dat ze me moeten interviewen, komen ze me interviewen. Ja, street media is alle succeswens, is er altijd. Ja, dan street media is iets moois. Maar het moet iets moois blijven. Ja, toch. Ja, toch. Er zijn vele sprekers die in mijn plaats kunnen komen. Oh ja, oké, nog dit. Denk je dat Melissa in de volgende verkiezing, net als mevrouw Ingrid Waldring-Boutussen, een plekje zal krijgen in DNA? Wie? Melissa. Als ze wat willen zien, laten ze zet er op die lijst. Ze moeten er zelf zetten als nummer 2 op die lijst. Dan ga je eerst stemmen gaan halen. Hoor? Je gaat een koude kermis thuis aankomen. Jullie weten het niet. Album, thank you Wix. We gaan het hierbij afronden. We hebben opheldering gehad. Ja, dus ik wil die kijkers zeggen, die kijkers vooral, dat kijk, er is niets aan de hand. Ik heb gewoon afstand genomen van de groep. Ja, maar dat er ruzie is en dergelijke, dat is het niet. Als je verschilt van ideetjes, dan pak je je weg, hun hebben hun weg. Ik wens ze veel succes met hun weg. Ik ben ook op mijn eigen weg. En dan gaan we beide voor succes, want het is toch één NDP waarvoor we streven tijdens de verkiezingen dat ze aan het bewind komen. Dus het is NDP for life. Goed, dat heeft u mogen horen van Bix, NDP for life. En er is maar één weg die bewandeld wordt. Wel, ik ben Natasha van Kulturu TV. Like, subscribe en share. Fijne dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl.
Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.kulturu.com for the generation them.